Wij vregen dus jou, hoe gaat het met jouw goede voornemens? Oh, nou, hartstikke best, jong. Ja? Ik ben elke dag met mijn boerenworkout bezig, dus ik ben zo fit als wat nog. Dat is een beetje met die trekker omgriemen en wat mijn keel om sjouwen en meer van het spul. Ik kan een liedje-demonstratie houden, dus wil je dat je? Natuurlijk willen we dat, ja. Oh, ben nou, kom er even bij. Hier bijvoorbeeld een pak zeersel. Dat ding weegt ongeveer 200 kilo, voor het geval dat je net weet hoe zwaar dat is. 200 kilo? 200 kilo dat ding en dan til ik dat even op. Nou, leg ik hem even op de schouder. Nou, en dan even 10 keer heen en weer nog. Dus zo doe ik dat dan elke dag wat. Nou, je snapt wel, daar blijf je fit bij, of nee? 200 kilo op het schouder, dat is wel aardig wat. Ja, maar dat is toch wat in het samen wat. Als je mijn maten, die zijn ongeveer liggen ouders mij, maar die kunnen dat lang niet bijhouden, dan moet ik er even zetten. Ik ben nou wel een fitte boer, ja, 65 worden van het jas, dus. Maar ja, ik kan er hier een trooien. Ben je daar glad mee aan, bel Volkie Wolkie voor aan, dat is hem nog. Ja, dat is mijn artiestennaam, no? Volkie Wolkie. Dat gaat niet hoor. Maak me even een beetje oppeppers, hè. Ja, dat doet dat een beetje. Is dit nou een nieuw persoonlijk record of is dit een beetje... Normaal houdt maar een paar meter op, maar ik ga nog extra mee bezig. Oh, ik ben nog wel een beetje achter de poes, dat juist wat denk ik. Ik doe wel krijgen of ik weet wat, maar... Heb je dan nog tips voor de meesten thuis die denken van, nou, wij willen wel wat meer bewegen naar hier? Soort Berenburger cola drinken, dat helpt heel bot. Via net de volle de vrouwpleging. En nou, dan als laatste een beetje push-ups, hè, en zo. En dan blijf je wel fit.